ik heb een hele koge school. Breda Nu. Je weet het meteen. Zaterdag 23 februari werd voor de 41ste keer het rolstoelcarnaval gevierd in gemeenschapshuis De Koe in Prinsenhagen. Een feest voor iedereen met een lichamelijke of verstandelijke beperking, hun begeleiders en hun kinderen. Zij vieren carnaval geheel op hun eigen manier. We gaan eens even kijken of dat we een aantal mensen even aan de praat kunnen krijgen. Kom binnen! Het is het meest fantastische feestje van het jaar, rolstoelcarnaval. Al jaren gewoon een instituut voor iedereen die gewoon ook lekker carnaval wil vieren en die er lekker bij wil horen. Fantastisch. Hoe lang bestaat het rolstoelcarnaval in Breda? Dit is het 41ste keer dat het rolstoelcarnaval gehouden wordt. Jeetje, en u bent nog maar 7 jaar voorzitter. Dat zou best kunnen, maar dat tel ik niet af. Nee, dat geloof ik gelijk. Hier. Zoé, nou hartstikke goed. Nee, ik heb 1 jaar heb ik overgeslagen. Oh. Dus ik denk, ja, jaar of 40. Jaar of 40 bij de rolstoelcarnaval? Volgens mij 5 jaar. 5 jaar, dan was ik eigenlijk nog een heel klein manneke toen jij al naar het rolstoelcarnaval ging. Ja. Toen was ik nog heel klein, ja. Nou, daar weet u wel heel veel van de geschiedenis. Want volgens mij begon dat toen in Turfschip. Ja, in het Turfschip zijn we geweest. En toen zijn we naar de Nieuwe Eendslag geweest. Ja, klopt. Weet daar ik, zijn wij ook nog geweest. Ja. En toen was het hier in De Koe. Ja. We kunnen ook knutselen, heb ik gezien, hè? Ja. Knutselen, jullie worden gewoon heel de dag bezig gehouden. Ja. De hele dag door. Oké, en wat ga jij nog verder als carnavallen? De Biestonk, Hoge Vught. Oké. Daar komen allemaal artiesten en zo. Goed zo. Heb het nou zin? Ja. Nou, dat is geweldig, hè? Hartstikke goed. Lekker doorrollen en carnavallen. En de veel carnavalspakjes. Ja? Ja? Elke dag een ander. Ik heb een hele koge school. Veel plezier met de carnaval. Ja. Het feest gaat hier nog hartstikke lang door. Het is een viske vooraf. Voor de carnaval. Maar wat leeft het hier, zeg, dat rolstoelcarnaval in De Koe. Ik hoop dat jullie een mooi impressie hebben gekregen. Veel leuk met de carnaval.